Beste bedevaarders, van harte welkom in deze ziekenzegening. Wij vertrouwen aan de Heer toe alle beproefde mensen hier aanwezig, alle zieken die wij kennen en allen aan wie we beloofd hebben om voor hen te bidden. Dank voor uw bijdrage aan de collecte. Zij dient voor het in stand houden van het heiligdom. Alle godvruchtige voorwerpen worden op het einde van deze dienst gezegend. Gelieve uw gsm uit te schakelen. Liebe Pilger, herzlich willkommen zur Krankensegnung. Gott, dem Herrn, vertrauen wir die hier anwesenden Kranken an, die geprüften Menschen, die wir kennen und denen wir unser Gebet versprochen haben. Wir danken Ihnen für Ihren Beitrag zur Kollekte. Sie dient dem Unterhalt des Heiligtums. Alle Andachtgegenstände werden am Schluss der Andacht gesegnet. Bitte schalten Sie Ihr Handy aus. Chers pèlerins, soyez les bienvenus à cette bénédiction des malades. Confions, Seigneur, les personnes éprouvées ici présentes, les malades que nous connaissons et auxquels nous avons promis de prier. Merci pour votre générosité à la collecte. Elle aidera à couvrir les multiples besoins du sanctuaire. Chacun chante en sa propre langue, toutes les langues simultanément. Les objets de piété seront bénis à la fin de cet office. Merci de débrancher votre GSM. Lauda Jerusalem, Dominum, lauda Deum tuum Sion, Hosanna, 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 Filio David. Glorifie le Seigneur, Jérusalem, célèbre ton Dieu ô Sion. Lauda Jérusalem, Dominum, lauda Deum tuum Sion, Hosanna, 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 Filio David. Want hij heeft geboden stevige grendel, u zullen gezegend zijn aan uw muur. Lauda Jeruzalem, Dominum, lauda Deum tuum Sion, Hosanna, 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 Filio David. Er verschafft deinen Grenzen Frieden und sättigt dich mit bestem Weizen. Lauda Jerusalem, Dominum, lauda Deum tuum Sion, Hosanna, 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 Filio Uit het boek der Psalmen. Juicht voor de Heer, alle landen.
Dient met blijdschap de Heer. Treed onbezorgd voor zijn aanschijn. Waarlijk, de Heer is God. Hij is de schepper en meester. Wij zijn kudde, zijn volk. Trekt met een lied door zijn poorten. Komt in zijn voorhof met zang. Zegent zijn naam en eert hem. Hij is ons goedgezind. Eindeloos is zijn erbarmen. Trouw van geslacht op geslacht. Aus Psalm 100. Kommt vor sein Antlitz mit Jubel, dient dem Herrn mit Freude. Kommt vor sein Angesicht mit Jubel, erkennt, der Herr allein ist Gott. Er hat uns geschaffen, wir sind sein eigen, sein Volk und die Herde seiner Weide. Trete durch seine Tore ein mit Dank, in seine Vorhöfe mit Lobgesang. Dankt ihm, preist seinen Namen, denn gütig ist der Herr, seine Huld währt ewig, seine Treue von Geschlecht zu Geschlecht. Du psaume 99. Acclamez le Seigneur, terre entière. Servez le Seigneur dans l'allégresse. Venez à lui avec des chants de joie. Reconnaissez que le Seigneur est Dieu. Il nous a fait et nous sommes à lui. Nous, son peuple, son troupeau. Venez dans sa maison lui rendre grâce. Dans sa demeure demeurez, chantez ses louanges. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon. Éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Laat ons u loven, God oneindig groot. Gij schenkt ons uw leven in dit heilig brood. Gij die ons blijft geven door uw offerdood. Spijt voor eeuwig leven. Gij zijt zelf dit brood. Gloire et louange à toi, Jésus-Christ. Toi notre espérance, toi le pain de vie. Jésus vint des noces pour les invités. La joie du royaume, c'est ta nouveauté. Lobpreis und Ehre sei dir, Herr und Gott. Du schenkst uns dein Leben in dem heiligen Brot. Wer geht, wird empfangen, hast du uns gesagt. Leben wird erfahren, wer sein Leben wagt. Lasst uns sie loben, Gott unendlich gut. Jetzt schenkt uns ihr Leben in den heiligen Brot. Aanbidden we de Heer een ogenblik in stilte. Bidden we voor hen die ons nabij zijn, familie, vrienden en kennissen, maar ook voor hen waar we moeite mee hebben, dat wij in ieder van hen het goede mogen ontdekken. Beten wir den Herrn in Stille an, vertrauen wir ihm unseren Familien und allen Menschen, um die wir uns besonders sorgen. Adorons le Seigneur en silence. Confions-lui nos familles, nos proches que nous aimons,
ou que nous n'aimons pas assez. Que nous découvrions la bonté qui se trouve en chacun d'eux. Met de maagd der armen, die ons altijd naar Jezus leidt, willen wij de Heer loven. Met Maria, die gezegd heeft, ik ben de maagd der armen. Jezus, wij loven u. Jezus, wij loven u. Met Maria, die gezegd heeft, deze bron is voor alle naties. Jezus, wij loven u. Jezus, wij loven u. Met Maria, die gezegd heeft, deze bron is voor de zieken. Jezus, wij loven u. Jezus, wij loven u. Mit der Jungfrau der Armen, die uns immer wieder zu Jesus führt, wollen wir den Herrn loben. Mit Maria, die gesagt hat, ich bin die Jungfrau der Armen. Jesus, wir loben dich. Jesus, wir loben dich. Mit Maria, die gesagt hat, ich wünsche mir eine kleine Kapelle. Jesus, wir loben dich. Jesus, wir loben dich. Mit Maria, die gesagt hat, ich bin gekommen, um das Leid zu lindern. Jesus, wir loben dich. Jesus, wir loben dich. Avec la Vierge des pauvres qui ne cesse de nous conduire à Jésus, louons le Seigneur. Avec Marie qui a dit, je suis la Vierge des pauvres. Jésus, nous te louons. Jésus, nous te louons. Avec Marie qui a dit, poussez vos mains dans l'eau. Jésus, nous te louons. Jésus, nous te louons. Avec Marie qui a dit, cette source est réservée pour moi. Jésus, nous te louons. Jésus, nous te louons. Elke maagd op uw wilde kus, want de Heer sinds eeuwigheid, om van zijn Zoon de moeder te zijn, vol van genade wij loven u. Ave, Ave, Ave Maria. Par ta foi et par ton amour, ô servante du Seigneur, tu participes à l'œuvre de Dieu, pleine de grâce nous te louons. Ave, Ave, Ave Maria. Dein Glauben du dich bewährst, hat der Höchste dich verklärt, wird unser Herz im Geiste dir gleich, führ auf den Wegen zum Himmelreich. Ave, Ave, Ave Maria. Herr unser Gott, schenke uns auf die Fürsprachen der seligen Jungfrau Maria die Gesundheit des Leibes und das Heil der Seele. Dieu est très bon. Par l'intercession de la Vierge Marie, accorde-nous la santé de l'âme et du corps. Laat ons bidden. Almachtige God, verleen ons op voorspraak van de heilige Maagd Maria, altijd maagd, de gezondheid naar ziel en lichaam. Verlos ons van alle droefheid in deze tijd en leid ons naar de vreugde die blijft. Daarom bidden wij u, door Christus onze Heer. Amen. Uit het Evangelie volgens Matthäus.
In die tijd trok Jezus eens langs het meer van Galilea. Hij ging de berg op en zette zich daar neer. Talrijke mensen stroomden naar hem toe. Die lammen, gebrekkigen, blinden, stommen en vele anderen met zich meevoerden om ze aan zijn voeten neer te leggen. Hij genas hen, tot verbazing van het volk dat zag hoe stommen spraken en gebrekkigen gezond werden. Lammen liepen en blinden konden zien. En zij verheerlijkten de God van Israël. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Jesus zog weiter und kam an den See von Galiläa. Er stieg auf einen Berg und setzte sich. Da kamen viele Menschen und brachten Lahme, Krüppel, Blinde, Stumme und viele andere Kranke zu ihm. Sie legten sie vor ihm hin und er heilte sie. Als die Menschen sahen, dass Stumme plötzlich redeten, Krüppel gesund wurden, Lahme gehen und Blinde sehen konnten, waren sie erstaunt und priesen den Gott Israels. De l'Évangile selon saint Matthieu. Jésus gagna les bords du lac de la Galilée. Il gravit la montagne et s'assit. De grandes foules vinrent à lui, avec des boiteux, des aveugles, des estropiés, des muets et beaucoup d'autres infirmes. On les déposa à ses pieds et il les guérit. Alors la foule était dans l'admiration en voyant des muets parler, des estropiés guérir, des boiteux marcher, des aveugles retrouver la vue. Et il rendit gloire au Dieu d'Israël. Benedictus in nomine Domini. Benedictus in nomine Domini. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Op voorspraak van Maria die de armen bemint. Heer, zegen ons. Heer, zegen ons. Op voorspraak van Maria die de zieken sterkt. Heer, zegen ons. Heer, zegen ons. Op voorspraak van Maria die het lijden verlicht. Heer, zegen ons. Heer, zegen ons. Auf die Fürsprache Mariens, die die Armen liebt, Herr, segne uns. Herr, segne uns. Auf die Fürsprache Mariens, die die Kranken aufrichtet, Herr, segne uns. Herr, segne uns. Auf die Fürsprache Mariens, die das Leid lindert, Herr, segne uns. Herr, segne uns. À la prière de Marie qui aime les pauvres. Seigneur bénis. Seigneur, bénis. À la prière de Marie qui soulage les malades. Seigneur bénis. Seigneur, bénis. À la prière de Marie qui soulage la souffrance. Seigneur bénis. Seigneur, bénis. Benedictus in nomine Domini. Benedictus in nomine Domini. Hosanna.
Eucharistie is voor ons bron van leven. Heer, wij prijzen u. Heer, wij prijzen u. Uw Eucharistie is voor ons bron van vreugde. Heer, wij prijzen u. Heer, wij prijzen u. Uw Eucharistie is voor ons bron van hoop. Heer, wij prijzen u. Heer, wij prijzen u. Für die Zeugen deiner Frohbotschaft, Herr, wir danken dir. Herr, wir danken dir. Für die Friedensstifter, Herr, wir danken dir. Herr, wir danken dir. Für die Propheten aller Zeiten, Herr, wir danken dir. Herr, wir danken dir. Dans ton Eucharistie, tu nous as tout donné. Seigneur, nous te rendons grâce. Seigneur, nous te rendons grâce. Dans ton Eucharistie, tu nous donnes ta vie. Seigneur, nous te rendons grâce. Seigneur, nous te rendons grâce. Dans ton Eucharistie, tu nous donnes l'unité. Seigneur, nous te rendons grâce. Seigneur, nous te rendons grâce. Benedictus vivit in nomine Domini. Benedictus vivit in nomine Domini. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Gij zijt het licht van de wereld. Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons. Gij zijt de verlosser van de wereld. Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons. Gij zijt het leven voor de wereld. Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons. Nicht immer erkennen wir dich in unseren Brüdern und Schwestern. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Oft verschließen wir uns deiner Liebe. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Manchmal sind wir nicht bereit zu verzeihen. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Par tes souffrances et par ta croix, Seigneur, délivre-nous. Seigneur, délivre-nous. Par ta mort et ta résurrection, Seigneur, délivre-nous. Seigneur, délivre-nous. Par ton ascension et ton retour glorieux, Seigneur, délivre-nous. Seigneur, délivre-nous. Benedictus vivit in nomine Domini. Benedictus vivit in nomine Domini. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Tantum ergo sacramentum veneremur celui et antiquum documentum novo scenatri tui receptile supplementum sensum defectui genitori genitore nos et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedendi abut quoque
Herr Jesus Christus, gib uns die Gnade, dein heiliges Sakrament so zu verehren, dass uns die Frucht der Erlösung zuteil wird. Seigneur Jésus, par notre vénération de ce mystère de ton corps et de ton sang, donne-nous part à la rédemption. Laat ons bidden. Heer Jezus Christus, in dit wonderbaar sacrament dat gij ons de gedachtenis nagelaten van uw lijden en sterven. Wij bidden u, laat ons de heilige grijpen van uw lichaam en bloed met zo'n grote eerbied vieren, dat wij de genade van uw verlossing voortdurend ervaren. Gij die leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. Amen. Je vais maintenant bénir tous vos objets de piété. Ik zal nu al uw godvruchtige voorwerpen zegenen. Ich werde jetzt alle Andachtsgegenstände segnen. Adjutorium nostrum in nomine Domini, Fecit celum et terra. Ad honorem Domini nostri Jesu Christi, Beate Mariae, Semper Virginis Pauperum, ad salutem et incolumitatem corporum et animarum, benedicantur hec omnia
in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Wir wünschen Ihnen eine glückliche Heimfahrt und Dankeschön, dass Sie so eifrig mit uns mitgebeten haben und hier heute zu allen zusammen waren. Hartelijk dank voor uw komst hier naar Banneux, voor uw ijverig meebidden en we wensen u een goede thuisreis. Merci pour votre participation à la bénédiction des malades. Pour ceux qui nous quittent, nous vous souhaitons un bon retour. Pour ceux qui veulent encore une messe, il y a encore une célébration ici dans cette chapelle en français à 16h. Soms krijg ik opmerkingen van de mensen die zeggen tegen mij: om 3 uur moet je de barmhartige rozenkrans bidden. Overal ter wereld. En dan geef ik ter antwoord: dat kan niet in Banneux. Banneux heeft een specifieke boodschap. Maria heeft een bron uitverkozen voor de zieken, voor alle naties, zegt ze. En ze voegt eraan toe: ik kom het lijden verlichten. En dus sinds 1933 bestaat er in Banneux een bijzondere viering, de ziekenzegening, die tijdens het seizoen om 3 uur in de namiddag doorgaat. En dat is altijd een heel emotionele viering. Vandaag waren er weinig zieken hier. Een jaar geleden, omwille van de coronacrisis, was het niet mogelijk voor zieken, voor mensen met een beperking, voor oudere mensen naar Banneux te komen. Dus zijn er weinig zieken hier in het heiligdom aanwezig. Maar ze hebben en behouden een ereplaats hier in Banneux. En dus bidden wij voor hen hier ter plekke. En de ziekenzegening gaat op zondag altijd door. En wij weten ons verbonden met al die zieken, met de mensen met beperkingen. Als alles normaal verloopt, ja, dan is die viering echt een hoogtepunt in de week. Omdat die mensen daar zitten met hun verwachtingen, met hun hoop. En soms kan je in hun oren zien dat ze geraakt worden door het Allerheiligste, dat langskomt door de zegen die door de priester wordt gegeven. Ja, dat is echt een mooi moment, ook voor degenen die met het Allerheiligste meegaan. Ja, soms gebeuren er hier in de kerk wonderen. Wij krijgen dat niet altijd meegedeeld, maar een paar jaar geleden heb ik een mooie brief gekregen van een oma uit Vlaanderen. En zij schreef mij, wij hadden een groot probleem in ons gezin. Onze kleindochter, die was plotseling heel ziek. En de dokters konden niet uitvinden wat er aan de hand was. Ze was in een coma terecht gekomen en er bestond eigenlijk geen hoop meer. En de oma is naar hier gekomen en tijdens de ziekenzegening heeft ze hard gebeden voor de genezing van haar kleindochter. Maar op het eerste gezicht was ze niet verhoord, omdat het niet beter is geworden. De dokters hebben zelfs gezegd, ze gaat overlijden. Dat is misschien het beste wat kan gebeuren, omdat ze veel problemen blijft oplopen in de toekomst. Dus ze wordt nooit helemaal gezond. Dus laat er maar gaan. Maar op moederdag zijn de ouders dan naar het universitair ziekenhuis geweest. En het was veel beter met het kleine meisje. En uiteindelijk is die oma dan verhoord. En ze zijn dan allemaal naar hier gekomen om Maria te bedanken voor die wonderbare genezing. Ja, ik denk, zo dingen gebeuren vaak hier. Er komen mensen die bidden voor een zieke die zelfs niet aanwezig is. En ze bidden met veel geloof, met veel vertrouwen, met veel hoop. En ik ben er zeker van, ze gaan altijd naar huis met nieuwe kracht, met sterkte. En ik vind, er gebeurt zoveel
wij moeten dat ook niet weten. Hè. We moeten niet noodzakelijk weten wat er hier gebeurt tijdens de ziekenzegening. Maar onze lieve Heer en onze lieve vrouw zijn zeker en vast aanwezig en zijn echt bekommerd om die mensen die hier komen bidden. Om genezing, om kracht om verder te gaan. Ja, we gaan niet de barmhartige rozenkrans hier in Banneux bidden, maar we doen verder met de ziekenzegening. Lieve mensen, bedankt voor jullie aanwezigheid op deze ziekenzegening. We nodigen jullie graag uit om onze online bedevaart ook morgen te volgen. We zullen een lichtprocessie houden op het heiligdom van Banneux. We zullen het licht van Bethlehem rondbrengen langs de vele kapellen op het domein. Op die wijze willen we onze verbondenheid beleven met alle naties die hier vertegenwoordigd zijn en alle mensen die wereldwijd lijden onder de pandemie die COVID-19 veroorzaakt.